Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er opnieuw een man is aangehouden voor de moord op adjudant Toon Brood. Dat heeft de politie gisteren bekendgemaakt. Er is woensdagavond een 22-jarige man naar een politiebureau gegaan en die heeft zich aangemeld. Daarop is hij gearresteerd. De man wordt verdacht van betrokkenheid bij de moord op Toon Brood. Die werd zoals bekend op 31 mei in zijn huis aan de Rijgenweg doodgeschoten toen 3 mannen binnendrongen. Op vrijdag 7 juni heeft een eerste verdachte, een 25-jarige man, zich bij de politie op het eiland gemeld. Hij zit nog vast in verband met het onderzoek. Op marinekazerne Suffisant op het eiland is eerder deze week met veel eerbetoon afscheid genomen van Brood. Zijn lichaam is inmiddels naar Nederland vervoerd en daar wordt hij ook begraven. Opening, productiefaciliteit Energies. Gisteren vond de feestelijke opening plaats van een grote productiefaciliteit van Energies. Deze Biofuel Production Plant is het resultaat van technologische innovatie en het resultaat van een miljoeneninvestering. Zo werd bekendgemaakt door onder meer minister-president Pisas en ook economieminister Rui Sandro Seintje was aanwezig. Energies is een bedrijf dat op natuurlijke wijze diesel produceert en daarbij wordt gebruik gemaakt van maïsolie, dierlijk vet, palmolie en kookolie. Dat is gebruikt door restaurants. Het is een schone brandstof die nu vooral in Europa wordt gebruikt. Volgens minister Cooper was de verkoop van UTS een criminele daad. Dat zei de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning gisteren tijdens een vergadering in het parlement. Hij reageerde op vragen over de verkoop van UTS en wees naar Zita Jezus Liitu, momenteel onafhankelijk parlementariër, maar in 2019 als minister verantwoordelijk voor de verkoop. En volgens Cooper is het verkopen van telecommunicatie van het volk een criminele daad omdat het nadelig is voor het volk. En daarbij komt nog dat er nog steeds 8 miljoen van het geld vastzit vanwege juridische problemen. Dus wat Cooper betreft was dit een zwarte bladzijde in de geschiedenis van Curaçao. Dat helaas niet meer teruggedraaid kan worden, maar hij wilde het wel even benoemen. Flinke groei toerisme in maand mei, dat heeft het Curaçaose toerismebureau bekendgemaakt. Het gaat goed met het toerisme, want in de maand mei kwamen er bijna 54.000 verblijfstoeristen naar ons eiland. En dat is een stijging van 24% ten opzichte van het aantal toeristen dat vorig jaar in dezelfde maand het eiland bezocht. De meeste kwamen uit Europa, 41%, maar er komen ook 29% uit Noord-Amerika, 20% uit Zuid-Amerika en de Caribische regio draagt bij met 7%. Nederlanders blijven de grootste toerismemarkt. Er kwamen in de maand mei, dus vorige maand, meer dan 19.000 Nederlanders naar ons toe. Maar ook het aantal Brazilianen stijgt flink. Vakantiegeld vandaag overgemaakt. Dat heeft de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Ornelio Kit Martina, bekendgemaakt. Vakbond APVO had erom gevraagd. Veel ambtenaren hebben het financieel lastig. Het zijn dure tijden en het was belangrijk dat het vakantiegeld nu in plaats van begin volgende week zou worden overgemaakt. Ook de partij KEM had daarom gevraagd. Omdat het Vaderdag is zondag, zou het fijn zijn als het geld al nu op de rekening van de ambtenaren stond. En de minister heeft met een speciale video bekendgemaakt dat het geld is overgemaakt. Veel auto-ongelukken met schade. Het waren een paar het was een drukke 24 uur, de afgelopen 24 uur, want er waren veel auto-ongelukken. U ziet onder meer een auto bij de Schottegatweg Oost tegenover Pizza Hut. Die auto is door hoge snelheid op zijn kop geraakt. Er is veel olie gerekt, de brandweer moest zand strooien en er zijn verder geen berichten van gewonden. Bij de weg naar Welgelegen gisteravond tegenover het bedrijf Vermaas was een kleine vrachtwagen die de controle verloor en ook op zijn kant terecht kwam. Dat leverde 2 gewonden op en de politie onderzoekt wat zich precies heeft afgespeeld. En gedurende de dag bij het kruispunt tussen de Schottegatweg Noord en de Suffisantweg reed 1 van de 2 auto's die later betrokken was bij een auto-ongeluk door rood licht. Dat leverde geen gewonden op, maar wel heel veel schade aan de auto's. En dan gaan we nog naar een man die is opgepakt met een vals rijbewijs. Gisteren werd door de politie van Otrobanda een 59-jarige man opgepakt.
De aanhouding vond plaats bij een overheidsinstantie in de omgeving van Otrobanda. De politie zegt niet precies waar, maar wel dat de 59-jarige man een vals rijbewijs heeft en voorlopig vastzit en wordt onderzocht waar hij het rijbewijs vandaan heeft. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar is nieuw nieuws over de nieuwe gezaghebber. John Soliano wordt de nieuwe gezaghebber van Bonaire. Dat heeft staatssecretaris Alexandra van Huffelen bekendgemaakt. Die heeft hem voorgedragen in de ministerraad en die voordracht is goedgekeurd. John Soliano is geboren op Bonaire en is directeur bedrijfsvoering en ondersteuning bij het Openbaar Lichaam Bonaire. Hij was eerder zelfstandig adviseur op het gebied van personeelsbeleid. John Soliana volgt daarmee de voormalige gezaghebber op, Edison Reina. Die was van 2014 tot 2023 gezaghebber. Het heeft meer dan een jaar geduurd voordat er een vervanger kon worden gevonden, of in ieder geval een nieuwe gezaghebber. Waar dat aan ligt, daar is veel over geschreven. Er zouden mensen zijn geweest die eerder zich wel hadden aangemeld en later dat weer hadden teruggetrokken. In ieder geval, Bonaire heeft per 1 augustus 2024 een nieuwe gezaghebber. En in de afgelopen periode werd de functie waargenomen door Nolly Oliana. Hij was waarnemend gezaghebber van Bonaire. De functie van gezaghebber is ontzettend belangrijk. Ik ben daarom ook heel blij dat we na een zorgvuldige sollicitatieprocedure de zoektocht naar uw gezaghebber op een goede manier kunnen afsluiten. Ik ben ervan overtuigd dat we met de heer Soliano een gezaghebber hebben gevonden die mensen met elkaar weet te verbinden. Een bestuurder die zowel de grote uitdagingen waar Bonaire de komende jaren voor staat, als de vele ambities voor het eiland, onafhankelijk, integer en met veel kennis en kunde kan helpen realiseren. Ik hecht er ook aan om de heer Nolly Oliana van harte te bedanken voor zijn enorme inzet voor Bonaire als waarnemend gezaghebber. Ik ben hem zeer dankbaar voor alles wat hij voor u als bewoner en voor het eiland Bonaire heeft gedaan. Ik feliciteer u als bewoner van Bonaire met uw nieuwe gezaghebber. En ik wens de heer John Soliano Hopi Sabiduria y Turcus Bon. We blijven nog even bij Bonaire, maar ook de andere BES-eilanden, Saba en Statia, die krijgen namelijk te maken met een nieuwe luchtvaartwet. Het Nederlandse ministerie van Infrastructuur en Waterstaat bereidt een wijziging voor van de luchtvaartwet voor de BES-eilanden. Als die wet wordt aangenomen, kan een openbare dienstverplichting op bepaalde luchtvaartroutes worden ingevoerd. En dat is interessant, want dat houdt in dat de minister in de toekomst voorwaarden kan stellen voor bijvoorbeeld een maximale ticketprijs, een minimaal aantal vluchten, een bepaald aantal stoelen per vlucht en de garantie van continuïteit. Op die manier wil de Nederlandse regering ervoor zorgen dat het luchtverkeer tussen Bonaire, maar ook voor Saba en Statia beter georganiseerd wordt en ook niet te duur wordt. Die wet moet eerst worden aangenomen. De uitvoering zal naar alle waarschijnlijkheid in handen vallen van de nieuwe Nederlandse regering.
En dan gaan we naar internationaal nieuws, want het is flink mis geweest in de afgelopen periode in Chili. U ziet beelden van overstromingen en dat was naar aanleiding van slecht weer, een koude front met heel veel regenval en windvlagen. Het was te merken in een groot deel van Chili en er zijn meer dan 6000 mensen getroffen. Het koude front is nu naar Argentinië, maar de schade wordt nu opgenomen en dat is heel veel schade, vooral in het zuiden van de hoofdstad Santiago de Chili. Er zijn meer dan 6000 mensen getroffen op de plaats waar 2 rivieren bijeenkwamen. De minister die verantwoordelijk is voor deze schade is onlangs gaan kijken. Maar de meteo benadrukt dat het vooral te maken heeft met heel veel regen in heel veel korte tijd. Volgens de autoriteiten viel er in Biobío in de afgelopen 24 uur 182 mm regen. Nu gaat het koude front en het slechte weer richting Argentinië. En die bereiden zich daarop voor. We houden het voor u in de gaten. Dit was Extra Journaal. Ik hoop u binnenkort weer te zien. Maandag zijn we er weer met nieuw nieuws. En ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.